Ik sta hier van een beetje in het park in Frinsut. En Frinsut zit natuurlijk in het teken van de agrarische dagen. En Ljouwert, ja, Vleerbaas Ljouwert zit in het teken van de Iependagen. En die hebben het juist fantastisch getroffen. Hoewel, hier even wat ruim van een beetje een verpieterde bui. En hoe die buien sprutsen, er is nog altijd kans op een enkele bui, maar daar blijft het ik bij. Verder staat de droge periode in de oerhoorn. En vannacht is het droog met zo'n 12, 13 graden. En de wind vannacht uit het zuiden en zuidwesten komend, matig en vrij krachtig, kan ik wel eens krachtig worden. En morgen, ja, dan is het een oorwaartype hier. Het is wat minder wis, het is wat minder droog, wat minder zinnen. We beginnen nog met zinnen, daarna de bewolking. Letter in de maand of aan het begin van de middag. Misschien een beetje rein, dan een lange droge periode en een jalbaai of letter in de joen, afpas in de nacht, de buien met kans op tonger. En hoe daar zult zo'n 17 graden wezen, denk ik. En de wind, matig en krachtig, komt uit het zuidwesten waai. Zoeken we de snij, dan hebben we meer buien. Maar kans op tonger, de zinnen er eens even terug in. En een temperatuur om en bij de 16 graden in, 15, 16. Ja, dat is het zo wat een koele dag. Hè. Misschien dat we plakken nog correct een zandje heli kennen, maar dat hing het correct even van de zin houden. En de wind, matig en vrij krachtig, nog altijd uit het zuidwesten waai komend. Manje, tiesje, waasje. Ja, manje een aantal buikjes. Tiesje een aantal buien en waasje weer een buiken. En de zinnen er soms eens even bij. Temperaturen zijn 15, 16 graden op manje en tiesje. En waasje kent wel zo'n 17 graden wezen. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.